Goedenavond en welkom bij deze extra uitzending van Omroep Zeeland in het kader van Alpe d'Huez 6. Op woensdag 6 en donderdag 7 juni reden ruim 8000 mensen de Alpe d'Huez op. Daaronder ruim 200 Zeeuwen en opgeven was geen optie. Strekt zijn armen uit. Vriend of vijand, wat zal het zijn? De hele omroep is trots op je, man. Voelt de twijfel die naar binnen sluipt. Ga ik dit halen? Angst voor de pijn. Ik rijd naar boven voor mijn zus en voor Jeroen. En voor al die andere mensen die vechten tegen kanker. Dat komt omdat mijn beide ouders overleden zijn aan kanker. Mijn vader die had een hersentumor. Die is in het tijdbestek van 3 maanden van een gezond iemand naar overleden, zeg maar. Mijn moeder is 3 jaar ziek geweest en die had eierstokkanker. En daarvoor fiets ik vandaag Alpe d'Huez 6. Afgelopen jaar is van heel goede vrienden van mij, waar ik ook samen mee loop, is een vader overleden aan kanker. Wij zijn 4 jaar geleden met kanker geconfronteerd in ons gezin. En we proberen daar op onze manier mee om te gaan. Dat geeft lastige momenten, maar het geeft ook heel veel mooie momenten. En dit is er een van die leuke dingen die je ermee kan gaan doen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Berg wacht, hij strekt zijn armen uit. Vriend of vijand, wat zal het zijn? Voelt de twijfel die naar binnen sluipt. Ga ik dit halen? Angst voor de pijn. Maar je weet, dat duurt maar even. Als je opgeeft is het voor altijd. Kom op, kies voor het leven. Kom op, kies voor de strijd. Sta op en wees niet bang. Want als jij valt, pak ik jou aan. Dan geef niet op. Sowieso natuurlijk mijn vader. Ook mijn tante die daar kort voor overleden is. De vader van een vriend die ook plotseling overleden is. En ja, er zijn eigenlijk veel te veel mensen waar je aan denkt die aan deze rotziekte overleden zijn. Opgeven is geen optie en Dat heb je niet gedaan. dat heb ik niet gedaan. En mede dankzij mijn partner, want die heeft me ook wel er doorheen gesleept. Maar het is heel pijnlijk, maar we weten waar we het voor doen. Tevreden hoe het ging? Geen spijt van. Nee, absoluut niet. Nee, het is voor goed doel, dus dat was sowieso wel binnen. Bij mij gaat het prima. Hartslag zit goed. Tempo is hopelijk goed, dus de tweede keer en op met 6. Stap op en geef niet op, klim uit dan weer naar
Ik denk dat het erg emotioneel gaat worden. We hebben al verschillende dingen met elkaar gehad, zeg maar. En waar dit ook allemaal in voorkwam. En als je ziet wat voor tranen er toen al rondkwamen, dan denk ik dat het nu wel heel heftig gaat worden. Ja, ontlading, fantastisch. Hier hebben we echt naartoe geleefd, ja. Samen met mijn maat hier. Het is echt helemaal top. Als deze sfeer zo blijft en het gevoel zo blijft, dan blijven we gewoon gaan. Dan gaan we zeker nog 2 keer. We houden ervoor. Zet hem op, hè? Oké, ja. Hoe is het gegaan, joh? Goed, maar ik heb nu net mijn dochtertje aan de lijn en die heeft meegekeken op de webcam. Dus doei Zobi, doei, ga maar naar school, ik hou van je, doei, dag. Dus ze mocht helaas niet mee en ik heb een beetje meegekregen. Had u ooit kunnen denken dat in 6 jaar tijd dit eruit zou komen? Nee, eigenlijk niet, nee. Dat bedenk je niet van tevoren. Maar het gebeurt wel. En dat is wat Alpe d'Huez ook is. We laten dingen gebeuren waarvan iedereen denkt dat kan niet. 2 dagen volledig in het teken van de strijd tegen kanker. Alpe d'Huez met aanhang rond de 3000 mensen op de woensdag. Donderdag 5000 mensen. Hoe gaat het verder? We moeten dat evalueren. Want het dorp is eigenlijk vol. Er is geen hotelaccommodatie meer, er is hier niks meer. En wij gaan zoeken naar oplossingen. Heel veel oplossingen. En waardoor ook mensen die in Nederland moeten blijven, omdat ze hier niet naartoe kunnen, ook mee kunnen doen aan deze actie op een hele bijzondere manier. Want Alpe d'Huez mag niet meer verdwijnen? Alpe d'Huez moet nooit meer verdwijnen. Los van dat geld moet het gevoel zijn, die samenhorigheid, het gevoel dat we met z'n allen iets tegen die kanker willen doen. Daar gaat het om. De 8000 helden die we hier op de berg hebben gezien, hebben alleen tot en met vandaag 28.484.341 euro bij elkaar gefietst.